zijn halve finale. Van het jaar viel het langer blijven. Uit de top 400. Het afgelopen jaar knokte hij zijn terug in de top 100. Momenteel staat hij 123e. Hij is winnaar van 7 challenges, 24 jaar jong en een wandelaar toegelaten tot een toernooi. Voor de 6e keer in Rotterdam. In de eerste ronde beter dan voormalig winnaar Mikel Joesnicki, dat is heel goed gehad. Geef hem al jullie steun. Like de ronde voor Timo de Bakker! En mocht Timo voor een mooie verrassing zorgen winnen, dan geven we iemand voor jullie de kans om hem na afloop te ontmoeten. En te boven te gaan, een handtekening te vragen en dan denk jij dat het door. Uitslaat of optillen en het belang van de concentratie van de spelers. En komt er tegen dat mag, maar dan graag zonder flits. Dus zet de flits van uw grote bestel nu graag eventjes uit. Dank u wel. Of 15. Love 15.
Tino. Oh.
Yes. Yeah.